Welkom in Marta's atelier, beste mensen. In de vorige video had ik het heel sumier over wat zich nu onder onze huid van onze hand bevindt. Dit zijn natuurlijk de beentjes. En ik had het ook eventjes over de spieren hier in de handpalm. Wat heb je dan nog in de hand? Wel, dat zijn natuurlijk de pezen. Die lopen naar iedere vinger toe. Als je goed kijkt, dan zie je ze ook hier. Dus je hebt er eentje die loopt naar de pink, naar de ringvinger, naar de middenvinger, naar de wijsvinger. En dan heb je hier eentje die naar de duim toe loopt. Je moet maar eens zien in je eigen hand. Dan heb je hier tussen de duim en de wijsvinger nog een spier. En je ziet deze goed als je dus wijsvinger en duim samen perst, dan komt deze spier hier tevoorschijn. Dus je kan dit allemaal gaan observeren in je eigen handen. Wanneer de hand vlak op tafel ligt, dan kan je observeren dat hier de middenvinger ongeveer even lang is hier als dit vlak van de hand. Dan zie je ook nog dat de vingers dus versmallen naar het einde toe. Dus dit hier is veel breder dan het einde van de vinger. Wat je dan ook nog kunt observeren is dat de nagels dus niet volledig vlak zijn. Dus dat ze de ronding hier van de vingers volgen. Dus als je kijkt, ik hoop dat je dit kunt zien, dan zijn die nagels niet vlak, maar liggen ze rond op de vingers. Ze volgen dus de vorm van de vinger. En dan nog één iets. Dus de hand heeft ook een bepaald volume. Dus hij is niet plat, zoals dit blad hier. En daarmee krijg je natuurlijk ook schaduw. Het licht komt van hier, dus op dit gedeelte van de hand krijg je dus een volledige schaduw. En ook telkens op de vingers. Waardoor je een illusie kan creëren van driedimensionaliteit of van diepte. Dus dit is allemaal in schaduw. Dus dat ga je ook moeten observeren waar je licht en schaduw krijgt in je hand. Om de illusie te gaan wekken dat je niet met een dun vlakje, maar wel met een bepaald volume te doen hebt. Wat kan je dan ook nog opmerken? Wel, dat is dat de hand hier breder is dan hier ter hoogte van de pols. Dus dit is niet een mooi rechthoekig vlak, maar wordt breder naar de vingers toe, wordt dus minder breed naar de pols toe. Dus stel je wil deze hand tekenen, dan weet je al heel wat je moet observeren. Dus dit hier is ongeveer
dezelfde lengte, dus ik ga dit hier gaan aanduiden. En dan heb je nog een gedeelte voor de duim. En ik zal hier de pols en het begin van de arm ook wat gaan aanduiden. Dus we hebben nu een heel ruwe schets gemaakt van de hand. Dan kan je gaan aanduiden waar ongeveer alle vingers zitten. Dan krijg je hier ook deze draaiing bij het begin van de vingers. Dus de middenvinger zit het hoogst hier. Dan komt dat ietsje naar beneden toe. En dan krijg je hier de pink. Dus hier zit de pink. Dan krijg je hier de middenvinger. En dan hier de wijsvinger. Dan krijg je ook nog de plooitjes waar de gewrichtjes zitten, dus waar ze kunnen plooien, of waar de vingers kunnen plooien. En dit is ongeveer op die manier. Dus het maakt ook een bepaalde curve. En dan heb je ook nog dit hier. Dus je krijgt hier 3 curven. Dus deze vinger overlapt een klein beetje de pink. De middenvinger overlapt een klein beetje de ringvinger. En dan overlapt de wijsvinger een klein beetje de middenvinger. Dan heb je hier nog de nagels. Dus die volgen ook opnieuw de vorm van de vingers. En dan heb je hier de plooitjes waar de gewrichten zitten. Dan heb je hier de schaduw.
Dit is dus onze eerste tekening van een hand. Nu nog 99 tekeningen van handen maken en we zijn meesters in het tekenen van dit onderwerp. Grapje natuurlijk. Het is echter wel zo dat hoe meer je tekent, hoe beter je tekent. Teken je bijvoorbeeld maar eenmaal om de maand, ja, dan kan je echt niet verwachten van heel veel vooruitgang te maken. Dus het is echt heel belangrijk dat je heel consistent elke dag een klein beetje werkt. 10 minuutjes, 5 minuutjes, er toch eens mee bezig zijn en je zal zien, de vooruitgang zal zeker te merken zijn in je tekeningen. Ziezo, dit was het voor dit onderwerp. Hopelijk heb ik jullie hiermee geholpen. En tot in een volgende video. Dag!